Nu werkt het wel. Ja, hij lukt. Goed. Aan de orde is op dit moment het dupliek wat u van de zaak Zevinger en Suzebeek. Ik weet niet of u het allebei doet of... Ja, mijn collega is naar buitenaf vertrokken. Dus Oké, het is aan mij. wat is er nu? Ja, voilà. Op u te zijn. Het is kort maar. Ja, dank u wel. Ja, meneer de rechter. Ik heb de eer gehad om dit proces te openen bij u en ik ben ook de afsluiter. Meneer de rechter, woensdagmiddag was de repliek van het Openbaar Ministerie en gezien Zevinger als de hoofdverdachte was bestempeld en als we ook kijken naar de inhoudelijk, juridisch en ter zake doende verweer dat de verdediging had aangevoerd, dachten wij dat wij een uitvoerig repliek zouden gaan aanhoren. Zoals u zelf heeft ervaren, en het was voor beide van deze verdachten, waren we in exact 13 minuten klaar. Ons dupliek zal wat meer inhoudelijker, juridisch en met feiten onderbouwd zijn, zodat wij iets meer tijd in beslag zullen nemen vanmorgen. Het Openbaar Ministerie heeft de bewijslast in strafzaken. Vanaf dag 1 was de stelling van het Openbaar Ministerie dat een klein groepje personen krijgen een bevoordeelde behandeling in de verkrijging van commerciële erfpachten, terwijl anderen niet, CQ niet snel een commercieel erfpachtsterrein konden krijgen. Na een jarenlang durend onderzoek en een procesdossier van meer dan 20.000 pagina's vragen wij aan u, waar blijkt dat uit? Er is immers geen enkele verklaring van geen enkele getuige die dit beaamt. In het hele dossier zat alleen de verklaring van een meneer Dick Matthijs van Heusden, die als enige stelt dat hij een verzoek heeft ingediend bij Zevinger en dat er niets daarmee zou zijn gebeurd. Niemand anders die klaagt dat hij een verzoek doet voor een commercieel erfpachtsterrein en geen toegewezen krijgt. Echter heeft Zevinger in de eerste ronde die brief van Heusden overgelegd, waaruit blijkt dat deze meneer dezelfde VIP-behandeling, die het OM beticht, van Zevinger heeft gekregen. Gewoon als een ieder. Op dezelfde dag dat de brief bij Zevinger binnenkwam, werd dit met dezerzijds akkoord aangetekend en intern doorgestuurd naar de DIP. Zijn verzoek werd zelf sneller behandeld dan een aantal van de overige verdachten in deze zaak. Heiligbaar. Wij hebben, en u heeft ook daarover beslist, want we hebben een verzoek aan het begin ingediend, toen we nog onderzoekswensen mochten instellen, om de stukken bij de DIP te vragen over de betrokken terreinen. Het standpunt van het OM was toen, ik citeer daaruit wat het OM heeft gezegd, ze zeggen, verdediging verzoekt alle stukken van uitgifte van terreinen onder het bewind van Zevinger. Ook van die stukken kan worden gezegd, zijn in ieder geval zonder nadere onderbouwing geen relevante stukken zijn in het onderhavend proces en de verwijten die gemaakt worden aan deze verdachten. Het Openbaar Ministerie voorstaat met te stellen dat deze stukken redelijkerwijs niet van belang zijn in het kader van de door het gerecht te beantwoorden vragen als bedoeld in artikel 395 en 393 en 95 van het Wetboek van Strafvordering van Aruba.
gerecht dient immers te beoordelen of de in de aan het gerecht voorgelegde zaksdossiers sprake is geweest van strafbaar handelen. Uw gerecht heeft ook het verzoek afgewezen met de motivering dat niet is gebleken dat in andere zaken onregelmatigheden zijn gepleegd. Het Openbaar Ministerie heeft dus haar stelling niet kunnen bewijzen, edelachtbare. Als er niemand is bevoordeeld, kan er geen veroordeling volgen. Sievinger heeft een lijst overgelegd, waaruit blijkt dat hij meer dan 400 verzoeken voor commercieel erfpacht heeft afgehandeld, dus met opschrift dezezijds akkoord, en deze doorgestuurd naar de DIP, en dat deze hebben geresulteerd in alleen 100 daadwerkelijke uitgiften. Gisteren zei de officier in een van die zaken dat volgens mij zei van Abad, dat is 1 per maand. Heel lachbaar. Zoveel zijn toegewezen, kunt u zich voorstellen. Deze lijst, u vroeg om de lijst. U had gevraagd om. Ik vroeg dat u van iemand het zou moeten krijgen. Heel lachbare, en want het OM bagatelliseert een beetje de lijst, want we hebben ook gezegd, Sievinger heeft dit kunnen reconstrueren uit de stukken die hij nog had. Het OM bagatelliseert deze lijst, maar het jammer is dat het in deze het Openbaar Ministerie is die diens plicht te weten de waarheidsvinding niet nastreeft. Immers, het Openbaar Ministerie moet zich niet opstellen als een tegenpartij van de verdachte, maar een objectief instituut die de waarheid aan het licht brengt. In casu krijgt het OM de informatie van Sievinger en heeft het OM alle instrumenten om dit te laten controleren. Sievinger heeft die macht, die mogelijkheid niet. Sievinger kan niet de DIP vragen om uitlevering van stukken, kan niet in de computers van de DIP gaan kijken, edelachtbare. Wanneer Sievinger dat verzoekt, verzet het OM zich zelfs daartegen. Terwijl de waarheid, het nalopen van deze informatie, dit alles zal bevestigen. Het is alsof het OM niet wil onderzoeken, omdat de resultaten van dat onderzoek niet in het verhaal van het OM zullen passen. Maar dit kan echter niet worden goedgekeurd. In de repliek van het OM lijkt het dat het OM nu zegt, want het is een moving target geworden, eerlijkbaar de hele week, dat het OM nu zegt dat het verwijt is dat er een optie ligt zonder onderbouwing. Dat zei OM gisteren, toen ik heb beluisterd in de zaak van Abad. Er kwamen opties zonder dat de stukken voldeden aan de vereisten. Dus dat het verwijt nu is, optiebeschikking is het probleem. Heel lachbaar. Deze wijziging van het standpunt van het OM, meent Sievinger, is een resultaat van het feit dat het OM nu ook inziet dat inderdaad bij de aanvraag, het is of de brief gericht aan de minister, of het formulier dat bij het begin van de procedure moet worden ingediend bij de DIP, conform het beleid geen enkele onderbouwing behoeft. We hebben die aan u voorgehouden, eerlijkbare. Er wordt niets anders vereist dan naam, adres, wens met betrekking tot de locatie en grootte van het terrein en tenslotte vermelding van de bedrijfsactiviteit dat men wil gaan ontplooien. En omdat dat zo is, eerlijkbare, is er op dat moment niets te controleren. Dus kan Sievinger daarvoor niet aansprakelijk zijn. Daarom dat het OM het nu gooit op, maar er komt een optiebeschikking zonder dat aan de vereisten is voldaan. Ten eerste blijkt dat ook voor wat betreft dit te 11e uren opgeworpen beschuldiging in het dossier niets blijkt. Het is net als bij sommige van de andere beschuldigingen, eerlijkbaar. Het OM zegt
En ga maar zoeken in een dossier van 20.000 pagina's. Het zal wel ergens moeten zitten. Maar zo wordt een strafproces natuurlijk niet gevoerd. Niet alleen is die onderbouwing voor die stelling niet, maar verliest het OM ook uit het oog dat een minister niets van doen heeft met het controleren van vereisten die uitsluitend bij de overheidsdienst moeten worden ingediend. CQ moeten worden nagekomen. OM toch zelf zegt, voor dit moet je niet bij de minister zijn, je moet bij de DIP zijn. Daar is waar je onderliggende stukken moet gaan indienen. En wanneer de minister vervolgens van de DIP een kant-en-klare optiebeschikking ter ondertekening krijgt, is er geen taak voor hem weerlegd om te gaan controleren of aan al de voorwaarden is voldaan. Dat is niet de functie van een minister, als ik hem in zijn taakomschrijving zo moet gaan kwalificeren. Niet vergeten moet worden dat daarbij niet dossiers aan minister worden voorgelegd, dus van dat geval, elagbare, maar er komt een optiebeschikking met een aanbiedingsbrief. Minister, hierbij bied ik u aan de optiebeschikking. En als u ook mee akkoord bent, want wij zijn akkoord, anders hebben we het niet aangeboden, de DIP, elagbare, alsjeblieft tekenen. Wat moet een minister controleren op dat moment? Als dit de regel wordt, dan wordt de overheid straks vleugellam. Nu al, als u de nieuws een beetje volgt op Aruba, is de klacht dat de DIP niks doet. Want iedereen is daar zo bang, als ze een terrein nu gaan uitgeven, dat er misschien iemand strafrechtelijk wordt aangepakt. Maar voor ministers, als een minister niet op zijn overheidsdienst kan leunen, dan loopt de hele machine spaak. Maar deze nieuwe lezing van het OM pleit Zivinger dus juist vrij. Met een optiebeschikking en een aanbiedingsbrief, hij kan niks controleren. Je vraagt het onmogelijke van een bewindslied op dat moment. Op het verweer van de nietigheid, en we hebben alleen de nietigheid van een aantal onderdelen van de dagvaarding verzocht, heeft het OM bij repliek gesteld dat uit de vragen bij de landsrecherche en hetgeen op de zitting is behandeld, het voor Zivinger duidelijk moet zijn wat met die onderdeling van de dagvaarding bedoeld wordt. Meneer de rechter, uiteraard is dit niet het wettelijk criterium waaraan moet worden voldaan. En volgens Zivinger staat daarom in deze ook vast dat het OM zich daaraan niet heeft gehouden. De bedoeling is van de wetgever en van strafvordering is juist niet dat een verdachte moet gaan zoeken, denken, logisch redeneren, zoals de aangehaalde jurisprudentie ook overduidelijk bevestigt. Naar mening van Zivinger moeten die onderdelen dus wel zeker nietig worden verklaard. Daarna, en ik loop af, want dit zijn de opmerkingen die woensdag zijn gemaakt door het OM. Voor wat betreft de oplichting stelt het OM dat iedereen in de groep een rol moet spelen. En men dus niet moet kijken naar individuele onderdelen van het geheel. Bullet points volgens mij heeft de officier dat omschreven. Want volgens het OM konden de delicten plaatsvinden door het samenspel. Het samenspel noemde de officier gisteren in de zaak Abad, waarbij ieder een rol moest spelen. Maar dan vraag ik aan u, elagbare, welke rol moest Zivinger spelen? Moest hij voor minister spelen? Hij was de minister. En dan vraag ik u ook, waarom was het dan voor de andere spelers, als we het toch over spelletjes hebben, noodzakelijk dat het verzoek bij Zivinger moest worden ingediend om in beweging te komen? Immers, het verzoek kon direct bij de spelers worden ingediend bij de DIP. Als Abad volgens het OM toch immers ook een van de spelers is.
Waarom een andere erbij betrekken? En hoe moest Abad dan weten dat het verzoek van de rechtspersonen, Elanat, Deschamps, Damira, Lisner, Pristine, Pats, Bukuti, BPD, Berkham, Island Estates, Zen Properties, Milero, Mahogany, hoe kon hij weten dat die in het spel werden gezet door Zievinger en de overige 87 van de 100 die in de periode van Zievinger zijn toegekend niet? En waarom ook niet de andere 300 die niet zijn geworden, hoezo zaten die dan niet in het spel? Zat er soms een geheime code in de berichtgeving, Heilig Barend? Waarom niet makkelijk dan Abad bellen of uitnodigen en zeggen, alsjeblieft werk aan deze dossiers? Het zou toch veel makkelijker zijn geweest dan via een complottheorie menen dat Abad de gecodificeerde verzoeken zou opvissen uit de groep van allemaal door Zievinger met eenzelfde dezerzijds akkoord aangemerkte verzoeken. Waarom zou Abad dan Biemans, de zaak Bukuti, die ook in het spel zat volgens het OM, hij is gedagvaard, aanraden een verzoek te richten tot de minister, terwijl Abad vanuit de DIP zelfs diens verzoek in het spel kon zetten? Er was geen spelletje in deze zaak, eerlijkbaar. In onze rechtsstaat zouden personen niet vanwege complottheorieën moeten worden veroordeeld. Het OM moet gewoonweg wettig en overtuigend bewijzen en wanneer dit niet lukt, zoals in deze zaak, moet vrijspraak volgen. Over witwassen heeft het OM kort gezegd dat wij de nietigheid daarvan hebben verzocht en waarom het niet nietig was. Maar Zievinger heeft dat nimmer gesteld. In de pleitnota kan worden teruggelezen dat Zievinger het OM citeert dat het OM zegt dat indien de omkoping wordt bewezen, de verdediging moeilijk het witwassen kan weerleggen. En dat ook het tegenovergestelde geldt. Dus als Zievinger wordt vrijgesproken van omkoping, dan zal OM het witwassen niet kunnen bewijzen. Dit zijn de woorden van het OM. En Zievinger heeft gesteld dat hij moet worden vrijgesproken van omkoping en in de lijn van diezelfde stellingen van het OM dan ook voor witwassen. Over nietigheid is niets gezegd. Dan de betaling. De betalingen tussen Suzebeek en Zievinger. Het enige wat het OM in repliek heeft gezegd, is dat deze twee verdachten afwijkende verklaringen daaromtrent bij de Landsrecherche hebben afgelegd. Dan vraag ik aan u, welke? Moet men weer gissen dat het ergens zit in de 20.000 pagina's? Er is geen sprake van afwijkende verklaringen hieromtrent. Terwijl uit de overgelegde administratie, die jaren voor de start van dit strafrechtelijk onderzoek is opgesteld en die direct bij aanvang van het onderzoek al in beslag was genomen, en ik zeg dat dus omdat dus niet kan worden gezegd, nee, convenierend is dit later aangepast om die verklaringen te accommoderen, eerlijkbaar. Dat kon niet. En daaruit blijkt de betalingen en de terugbetalingen. En dit zijn echte feiten. Geen onderbuiksgevoelens, meneer de rechter. We hebben aangegeven wat de werkelijkheid is. Als laatste maakt het OM ook een opmerking over de verduistering, met als enige stelling dat Zievinger bij de bank tekeningsbevoegdheid had en dus over de gelden van de stichting kon beschikken, zodat daarmee zou worden voldaan aan de vereisten van anders dan door misdrijf onder zich hebben. Ook hierbij blijkt dat het OM zonder deugdelijk onderzoek te doen tot vergaande, maar onjuiste conclusies komt.
Bij de oprichting van de stichting in 2009 is Zievinger inderdaad bij de bank geweest door de stichting om de bankrekening te openen en hij is door de bank als tekeningsbevoegde aangemerkt. Doch uit makkelijk onderzoek had het OM bevestigd kunnen krijgen dat in al die jaren tot de dag van vandaag er geen één transactie bestaat van de stichting, geen check, geen bankovermaking, niks met de handtekening van Zievinger. Onderzoek zou dat hebben aangetoond en niet stellingen. Zievinger was immers geen onderdeel van het bestuur en bemoeide zich ook niet met de financiën. Vandaar dat er in het gehele dossier ook niets daaromtrent zit. En weer, bewijs moet worden aangedragen en niet gevoelens. De Zievinger heeft nimmer enige gelden van de stichting onder zich gehad, zodat dit vereiste van verduistering niet is voldaan. Het OM legt feiten en logica ook verder aan de kant in deze zaak. Nu immers in de jaarcijfers en administratie van de stichting, dat blijkt heel erg dat daarin de stichting om te beginnen niet steeds over inkomsten beschikte. Het was een stichting die donaties kreeg in de tijd van verkiezingen heel erg. Dus in de tussenperiode, er was geen inkomsten. De stichting genereerde niks. Dus er waren geen inkomsten. Maar de huurpenningen zijn al die jaren betaald. En in de jaarrekening en administratie komen dus geen posten onbetaald huur voor. Zonder dat enig bewijs is dat de huur door de stichting is betaald. Het is gewoon, de huur is betaald al die jaren, staat vast. De huurbaas, mevrouw Vos, verklaart dat Zievinger vaak de huur contant bij haar betaalde. En Zievinger beaamde dit ook toen hij nog dus gevangen zat, met niemand kon spreken, eerlijk. En dat hij dat ook heeft gedaan met zijn eigen geld. De stichting had immers niet altijd geld. Vaststaand feit. Dit betekent dus dat Zievinger een schuld van de stichting betaald heeft en daarom een vordering heeft op de stichting. Elk jurist zou dit begrijpen, maar het OM stelt alleen dat het niet zo is. Zievinger kon daarom terecht een beroep doen op het civiele principe van verrekening met de vliegticket van zijn vrouw, zodat er geen sprake is van wederrechtelijkheid. Over het verweer van Zievinger dat de stichting daarom ook dit bedragnemer heeft opgevorderd, daaromtrent is niets door het OM aangevoerd. Hetzelfde geldt voor de uitvoerige verweren van Zievinger met betrekking tot 1. Dat Zievinger nimmer is betaald nog enig gift heeft ontvangen. Onze hele uiteenzetting van partijfinanciering in Aruba en dat deze donaties dus nimmer als omkoping in strafrechtelijke zin konden worden beschouwd. Er is niks gezegd over de verjaring die we hebben aangevoerd van een aantal van de opgevoerde delicten. We zijn ook uitvoerig stilgestaan bij het gebrek aan oogmerk van Zievinger voor wat betreft enige bevoordeling. Heel belangrijk, en we hebben een lang punt van gemaakt, dat Zievinger bij binnenkomst van de verzoeken geen wetenschap kon hebben van daadwerkelijke intenties van de aandeelhouders van de verzoekende personen. Waarom omkoping niet is bewezen. Waarom, ja, ik vind het weer dat we in zo'n onderzoek het hebben over een fitnessapparaat, maar ja. Waarom dat de fitnessapparaat tijdelijk bij Zievinger is geplaatst en waarom er geen sprake is geweest van machtmisbruik. De stilte van het OM zou naar mening van Zievinger al tot vrijspraak moeten leiden. En ook van dit dupliek verzoek ik u het aan de procesverbaal van de zitting te hechten. Dank u wel. Dan zijn we toe aan het laatste woord. Meneer Suzebeek. Nee, ik moet nog dupliceren voor Suzebeek. Komt nog. Sorry.
Wilt u dat ik eerst dupliceer en dan de twee laatste Ja, ja. woorden? Ja, Ja. ik wist niet dat u nog iets zou toevoegen. Ja, heel achtbaar. Dus ook in de zaak Soesterbeek willen we toch even stilstaan en misschien wat uitvoeriger bespreken wat het OM bij repliek heeft aangegeven. En ook in deze zaak van meneer Soesterbeek menen wij, normaliter is dat zo in een gerechtelijke procedure, maar datgene wat niet wordt besproken, gaan wij ook ervan uit dat bij onvoldoende verdere betwisting is komen vast te staan of voldoende aannemelijk is gemaakt, dan wel voldoende geneutraliseerd is door de verdediging. Bij haar repliek heeft het OM slechts de navolgende stellingen of verweren naar voren gebracht. Men heeft aangegeven, de dagvaarding is niet, ook niet in partiële zin nietig, omdat de verdediging verweer heeft gevoerd en al dus voldoende heeft kunnen begrijpen wat het verwijt inhoudt. Het OM miskent hierbij dat de wet imperatief, men mag hiervan niet afwijken, voorschrijft en haar al dus verplicht om de telastenlegging zodanig nauwkeurig te formuleren, opdat bij de verdachte zonder enige twijfel en moeite moet gaan achterhalen wat hem nou daadwerkelijk wordt verweten. Elke verweer, hoe uitgebreid ook gevoerd door de verdediging, baat het OM niet. Dat is niet de taak van de verdediging, eerlijkbaar. En het verontschuldigt haar niet van haar plicht om de telastenlegging zorgvuldig en nauwkeurig te formuleren. Nu hiervan geen sprake is, dient de partiële nietigheid te worden uitgesproken. En we persisteren ook voor wat dat onderdeel betreft naar wat wij hebben aangevoerd. Dan de betaling. Bij haar repliek heeft het OM de volgende stellingen of verweren gevoerd. Er wordt gezegd, er is een overzicht gepresenteerd dat niet uit de administratie komt. Er zou door de vennootschap geen deugdelijke administratie zijn bijgehouden. De onderliggende bewijs van stortingen, onderliggende stukken, zijn niet gepresenteerd. Er is afwijkend verklaard over betalingen met checks. Niet zal blijken dat de betaling van Zievinger afkomstig is. Dat Zievinger niet heeft aangetoond over geldmiddelen te bezitten. Dat het bedrag niet overeenkomt met de voorgeschoten betalingen. En dat verwacht mag worden dat er duidelijke administratie bestaat, zodat de Belastingdienst kan controleren. Ik denk, we weten wat straks gaat gebeuren, maar Soesterbeek heeft geen moeite met een controle door de Belastingdienst. Maar dit waren de verweren. Ten eerste heeft Soesterbeek, eerlijkbaar, beschikt hij over zelfs de bankstortingen die we kunnen overleggen. Het is niet nodig, eerlijkbaar, maar weer, het was een kleine moeite geweest van het OM om bij de banken langs te gaan en zelfs de storting te kunnen zien, want dat kan niet worden gemanipuleerd. Maar alleen een enkele kiezen ze voor om in het dossier te verwerken. Die gegevens van de banken zijn van derden, vaststaande feiten, die niet kunnen worden weerlegd met stellingen. Voor wat betreft administratie, het OM had de hele administratie in beslag. Hele QuickBooks, en daaruit mocht meteen blijken dat op 2 december 2015, 7 jaar geleden, 15 maart 2016, 20 mei 2016 en 25 januari 2015 stortingen hebben plaatsgevonden. Die stortingen waren reeds toen in de administratie van Pets Development verwerkt, ingevoerd. Reeds toen. Toen speelde niks over strafbare feiten op Aruba met betrekking tot erfpakspercelen. Ja? Dus waarom zou men iets gaan construeren
op dat moment. Er is geen behoefte en je kan ook niet construeren, want dan zou je ook de medewerking van de Aruba Bank moeten hebben gehad, die jou dan valse deposit slips gaat verschaffen. Ik bedoel, over complottheorieën gesproken. Maar wat wil het OM nog meer? Er wordt gezegd, ja, het was geen deugdelijke administratie. En waar, het OM is geen specialist in boekhouding en de administratie van Suzebeek is steeds door de Belastingdienst als voldoende aangemerkt. Dus alleen maar stellen zo van, ja, het is geen deugdelijke administratie. Dat is niet te bevatten. Overigens, er wordt gesteld dat een andere overzicht is ingediend dan die in het financieel rapport werd gebruikt. Maar niks is minder waar, edelachtbare, en aantoonbaar niet waar. Kennelijk meent het OM nog steeds dat ook wij bij dit pleidooi aantoonbaar hebben betoogd dat ze niet de waarheid of niet de hele waarheid bezigen, nog steeds gewoon de stellingen te poneren die vals zijn. Het overzicht die getoond is, dat is het. Er is geen ander overzicht. Als u die naast elkaar gaat leggen, gaat u zien dat het gewoonweg klopt. Welke gegevens stelt het OM dat in administratie bewaard zou moeten worden? Kasadministratie, kassabonnen, financiële aantekeningen, facturen, bankafschriften. En dat bevat de administratie van Pats Development. Het stuk wat is overgelegd door de verdediging en is aangehaald door de deskundigen, maakt allemaal onderdeel van de administratie van Pats. Niet valt in te zien waarom dan dat dit geen deugdelijke administratie zou zijn. Tot slot over de opmerking van het OM dat niet blijkt dat de betaling van Zievinger afkomstig is. Zievinger zou niet hebben aangetoond over geldmiddelen te beschikken. Het bedrag komt niet overeen met de voorgeschoten betalingen. Er zou sprake zijn geweest van afwijkende verklaringen over checks. Eerlijkbare, niemand heeft het over checks gehad. Het ging over betalingen. Laat dat voorop staan. Suzebeek, Zievinger, getuige Griselde Arends hebben het gehad over cash terugbetalingen. Wat is gestort? Cash. Men stelt dat niet blijkt dat cash van Zievinger was. En in retrospect, edelachtbaar, natuurlijk waren het beter geweest indien dat met zoveel woorden vermeld stond. Maar als Zievinger dat had geweten toen dat deze strafzaak zou volgen en dat dit hem zou worden beticht, dan had hij dat zeker gedaan. Maar de logische vraag aan u is, wie anders zou een bedrag storten voor aankopen die ten behoeve van hem zijn geweest? Zievinger toch? En laten we de vraag overigens omdraaien. Kan het OM uitsluiten dat het geld niet van Zievinger afkomstig was? Nee. En dat houdt het op. Het kan zelfs niet worden uitgesloten. En anders dan het OM stelt, heeft Zievinger wel aangetoond in de loop der jaren voldoende contant en cash te hebben gehad. De echtgenote van Zievinger heeft ook verklaard hoe men gewoon cash thuis bewaarde en spaarde. En daarbij, want er wordt gezegd, hij had geen geldmiddelen. De rechter, als minister alleen heeft deze meneer meer dan 2 miljoen legaal verdiend. Of gaan we zeggen dat dat ook illegaal was. Laat staan de alle andere 15 jaar dat hij statenlid was. Door om te zeggen dat deze meneer die paar betalingen van iets meer dan 30.000 florin niet heeft kunnen betalen. Ik denk dat dat wel misschien just a little too much is. Dat de datum niet overeenkomen met voorschotten of achteraf, dat hebben we niets gesteld. We hebben gewoon in het algemeen gezegd, er is sprake geweest van
of het is, ik heb het omschreven als 3 mogelijkheden, Edelbare. Sieving heeft Suzebeek het geld gegeven om het voor hem te kopen. Suzebeek heeft het vooruit betaald en Sieving heeft het hem betaald. Of Sieving heeft het zelf betaald en het is alleen maar verzonden via het bedrijf van Suzebeek. Tussen de vrienden, en dat mag, daar is niets verkeerds mee aan. Meer dan slechts een begin van aannemelijkheid is gepresenteerd. Maar geen twijfel dat met dit overzicht zeker die ondergrens van begin van die aannemelijkheid is aangetoond. Wanneer een aantal van die transacties tot op de cent overeenkomen, 7 jaar later, zonder dat men dit had geweten, dat is geen toeval. Ik wil verder nog afsluiten wat betreft Suzebeek met een opmerking over Berkem. Bij de andere verdachten in deze zaak is het verwijt dat ze een erfpachtsperceel verzochten terwijl ze nimmer de intentie hadden om het project te ontwikkelen. Ze wilden deze, in de visie van het OM, gewoonweg snel tegen winst doorverkopen. Bij Suzebeek is dat natuurlijk niet aangevoerd door het OM. Kan ook niet, edelachtbare. Waarom? Berkem had tekeningen, taxatierapporten, financiële rapporten over het project. Meneer Suzebeek, we hebben dat aangetoond, heeft verschillende projecten al ontwikkeld. Ja, eentje die u heeft gezien wat laat zien, dat is net voor de Hyatt Hotel. Dus als u dat gaat bezien, daarom is die 30 zoveel miljoen waard. Ja, dus hij was niet iemand die terreinen vroeg om ze niet te ontwikkelen. Alles wat hij heeft gekregen, heeft hij ontwikkeld. Berkem, dat zou ook gebeuren. En in deze zaak staat ook vast, anders dan in die andere zaken, dat Suzebeek is benaderd door Harms, niet andersom, met een offerte. En het was toen een business decision om het verzoek te aanvaarden. En, heel belangrijk, edelachtbare, het OM heeft in repliek in de andere gevallen moeten toegeven dat het overdragen van aandelen niet strafbaar is. Ze zijn daarmee al goed op weg. Bij het begin van de rechtenstudie hebben we allemaal geleerd dat er twee typen personen zijn. Natuurlijke personen en rechtspersonen. Ieder is drager van subjectieve rechten en plichten en dus aparte individuen. De vraag aan het OM, en ik heb dit zo opgesteld ter afsluiting, want ik denk dat het op een simpele manier moet worden uitgelegd, zodat er geen twijfel meer over iets bestaat. Want als ik u vraag, wie heeft het recht van erfpacht verzocht? Berkem. Wie kreeg het recht van erfpacht? Berkem. Wie handelde namens Berkem? De directeur, Berkemeijer. Wie heeft heden ten dagen het recht van erfpacht? Berkem. En dan, is het recht van Berkem overgedragen? Nee. Er zijn geen andere antwoorden mogelijk. En dan, moeten we ons afvragen. Wat heeft Suzebeek overgedragen? De aandelen in Berkem. Waren deze aandelen uit misdrijf verkregen? Nee. Is het overdragen van aandelen strafbaar? Ook het OM zegt nu nee. En dan, kan er dus sprake zijn van witwassen? Nee. Wij persisteren. Dank u wel. Goed, dan zijn we nu dan wel toe tot het laatste woord. Meneer Suzebeek, mag ik u eerst het woord geven? Ik zal heel kort zeggen. Maar even... Wel, iedere rechter, ik zal heel kort zijn. Ik heb misschien heel veel kunnen zeggen, maar ik heb al heel veel gezegd in al die 3000 vragen die ik beantwoord heb bij de recherche.
al die vragen die ik heb geantwoord bij de rechtercommissaris, die meer waren dan al andere getuigen, en nooit geweigerd heb enige te beantwoorden als mogelijk. Het enige wat mij overblijft, ik wens u veel wijsheid toe. Dank u wel. Meneer Sievinger. Een kleine waarschuwing vooraf, meneer Sievinger. Het is niet de bedoeling dat u een politiek statement aflegt, hè? Het gaat gewoon over uw strafzaak. Ja, maar Ja, nee, er zijn we recht... graag. Maar ik wil u die waarschuwing even vooraf geven. ja. Het is een paar bladzijden. Wat zeg je? Het is alleen maar een paar bladzijden. Gaat eruit. Maar nogmaals, geen politiek statement. Nee. En als u het op schrift heeft voor de griffier, dan... Meneer de rechter, leden van het Openbaar Ministerie, goedemorgen. Vandaag zit ik voor u om mijn laatste woord in mijn verdediging uit te spreken. Meneer de rechter, al meer dan 6 jaar leef ik en mijn familie onder beschuldigingen van mijn politieke tegenstanders en het Openbaar Ministerie. Elke dag word ik door hun en hun media valselijk beschuldigd. Ik heb te maken met onder andere een minister-president die geen enkele vergaderingen in het parlement voorbij laten gaan zonder Benny Sievinger voor boef, corrupt, crimineel uit te maken. En dit in de laatste 4 jaren met documenten van het onderzoek van het OM. Zelfs de officieren van justitie doen mee aan deze sfeermakerij. Ik citeer officier van justitie voor de rechtercommissaris. Voor mij is Sievinger de baas van een grote criminele organisatie. Zelfs als wij klaar zijn met zijn verhoor, moet hij in de gevangenis blijven tot zijn rechtszaak voorkomt. Einde citaat. Meneer de rechter, alvorens verder te gaan in het waarom ik voor u sta, zou ik graag een paar minuten van uw tijd willen nemen om u uit te leggen hoe wij in 2009 dit land hebben aangetroffen. Dit is van belang om het beleid dat ik heb gevoerd beter te begrijpen. Aruba was een land, net als andere landen, verwikkeld in een financiële en economische wereldcrisis. Toerisme was in een dieptepunt. Het koopkrachtverlies, de werkloosheid, sociale problemen, het gebrek aan perspectief, de pensioenfondsen en de algemene ziektekostenverzekeringen praktisch failliet. Kinderen die met honger naar school gingen en ouderenzorg dat met grote problemen kampte. Met al deze problemen heeft de regering besloten om te gaan investeren in het verbeteren van het product Aruba. Dat hield flinke investeringen in onze infrastructuur. Daar was ik als minister voor verantwoordelijk. Met name voor verantwoordelijk. Met het infrateam van expert waren wij op een gegeven moment wel met meer dan 105 projecten bezig. Meneer de rechter, ook dit gebouw was een van die 105 projecten. Een vierbaansweg naar San Nicolas. Een vierbaansweg van San Nicolas naar Oranjestad. Een Waterfalls Boulevard. Tussen het vliegveld en de grote hotels de vernieuwing en uitbreiding van het ziekenhuis. De vernieuwing van woonwijken. De vernieuwing en bouw van nieuwe scholen. De vernieuwing van binnenstad, zowel Oranjestad als San Nicolas. De bouw van een nieuwe haven te Barcadera. En de verhuizen van de vrachthaven. De bouw van 4 nieuwe multifunctionele centra. Samengevat, er waren veel andere projecten. Gaat Ja. u verder. Slaat u dat gedeelte even over. Oké. Meneer de rechter, dit was mijn prioriteit.
Dit was mijn dag en nacht bezig hield. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Meneer de rechter, zoals u ziet, mijn werk met de uitgifte van terreinen was niet anders dan de dienst, de DIP pushen om zoveel mogelijk terreinen uit te geven. Om zo de economie via de woningbouw en commerciële projecten te stimuleren. Er was geen tijd om wat anders te doen. In de uitgifte van bouwterreinen had ik het beleid dat iedereen gelijk behandeld moest worden en dat iedereen daarom dezelfde recht had om een aanvraag in te dienen en op gelijke wijze behandeld moest worden. Civinger keek niet of je groen of geel partij was, van blauwe of van de rode. Iedereen kreeg dezelfde behandeling. Dear DIP, deze akkoord, deze geen bezwaar, gaarne uw medewerking. Misschien waren mijn tegenstanders niet blij met dit beleid. Misschien is het OM niet mee eens met dit beleid. Maar dat was het beleid. Iedereen werd naar de DIP gestuurd om verdere afhandeling van hun verzoek. Daarnaast was ik ook belast met een portefeuille van integratie die ook veel problemen kende en veel tijd eiste. Meneer de rechter, voor u staat een man, een zoon van een eenvoudige ouders, een vader en een politicus die ook familie heeft. Ik heb een echtgenote, een dochter, een zoon en sinds een jaar een kleinkind. Ik heb ook een moeder, een broer en zussen, vrienden en supporters, waarvoor ik allemaal dankbaar ben. Door dik en dun, meneer de rechter, hebben zij mij gesteund. Ik ben dankbaar dat ze nooit het vertrouwen in mij hebben verloren. Zelfs toen mijn actieve kiesrecht is ontnomen om te participeren in de afgelopen parlementsverkiezingen. Zelf van achter de tralies van het gevangenis ben ik met voorkeurstemmen gekozen als volksvertegenwoordiger. Meneer de rechter, ik sta niet hier omdat ik Benny Civinger ben, maar omdat mijn politieke tegenstanders en het OM vindt dat mijn beleid als minister Civinger tegen de wet was. De ene om politieke redenen en de andere omdat zij voor de politieke druk hebben bezweken. Meneer de rechter, ik wil uw rechtbank niet als een politieke vorm gebruiken. Maar ik doe u en mezelf tekort als ik dit punt niet naar voren breng. In de verkiezingen van de campagne van 2017 heeft de voormalige minister van Infrastructuur en een politieke stichting aangifte gedaan tegen mij om puur politieke profijt te halen. Bij het aantreden van de nieuwe regering in 2018 zijn er 2 parlementariërs van de nieuwe regeringspartij, de MEP, naar het OM gestapt om een aangifte te dienen tegen mij. Beide vandaag minister en zelf minister van Justitie. Hier hebben zij uitbundig de toenmalige PG uitgelegd dat ze geen parlementaire enquête willen houden, maar dat ze liever een strafrechtelijk onderzoek door het Openbaar Ministerie willen. Zij hebben toen de PG zelf laten weten dat als er niet genoeg geld op de begroting van het OM was, dat zij geen probleem, dat is geen probleem, omdat ze dat in de Staten voor het geld zullen zorgen voor dit onderzoek. Praten over omkoping. Een maand daarna zaten ze weer op koffie bij de PG om te praten over de vooruitgang van het onderzoek. Na het gesprek en photo opportunity hebben de parlementariërs en het PG laten weten dat ze het onderzoek zouden starten. Meneer de rechter, daarmee bleek tot verbazing van iedereen hoe de politiek, partijpolitiek, het OM had beïnvloed om mij te vervolgen. Om een politieke tegenstander uit te schakelen. Meneer de rechter, ik vraag mezelf of dit normaal is in een land met een democratische rechtsstaat, waar de scheiding der macht gewaarborgd moet zijn. De scheiding van machten, de trias politica, bestaat slechts in theorie. Want wat gebeurt een paar maanden daarna?
de minister van Infrastructuur, die tijdens de campagne aangifte deed tegen mij, ook zit op koffie bij de PG om over de aangifte te praten en ze komen tot een conclusie om een forensic onderzoek te starten, om feiten te zoeken tegen Zivinger. Dit onderzoek is gedaan door het bedrijf Ernst & Young. Volgens mij staat het ook in het dossier. En het heeft de schatkist 400.000 gulden gekost. De vraag is, wat is het resultaat van dat onderzoek? Nergens in dat onderzoek staat dat Zivinger iets tegen de wet heeft gedaan. Integendeel, het onderzoeksrapport zegt dat er veel werk te doen is in het proces bij de dienst de DIP. Meneer de rechter, ik ga u het hele proces van onderzoek, aanhouding en verhoor besparen. Want wat een onmenselijke behandeling dat was. 73 dagen gesloten, waarvan de meerderheid in beperking. Dit alles is duidelijk beschreven in een citaat van een collega van u, de Amerikaanse Supreme Court Justice H. Jackson. Ik citeer. If the prosecutor is obliged to choose his cases, it's follow that he can choose his defendants. Therein, it is the most dangerous power of the prosecutor, that he will pick people that he thinks he should get rather than pick cases that need to be prosecuted. With the law books filled with great assortment of crimes, and a prosecutor stands a fair chance of finding at least a technical violation of some act on the part of almost anyone. In such a case, it is not a question of discovering the commission of a crime and looking for the man who has committed. It is a question of picking the man and then searching the law books or putting investigators to work to pin some offenses on him. It is the realm where the prosecutor picks some persons who he dislikes or desire to embarrass, or select some group of unpopular person and then look for an offense. That's the great dangers of abuse in prosecuting the power lies. It is there that the law enforcement becomes personal and the real crime becomes that of being unpopular with the predominated or governing group, being attached to the wrong political views, or being personally obnoxious, or in the way of the prosecutor himself. Einde citaat. Ik ben bijna klaar. Meneer de rechter, voor mij is Zivinger de baas van een grote criminele organisatie. Zelfs als we klaar zijn met zijn verhoor, moet hij in de gevangenis blijven tot zijn rechtszaak voorkomt. Zelfs als we niks op hem kunnen krijgen, zullen we hem toch vervolgen, omdat hij zijn vrienden en vriendinnetjes van de AVP geholpen heeft om veel geld te verdienen. Officier van Justitie bij de rechter. Dit zegt alles. We pikken Zivinger en dan gaan we met rechercheurs en een groot assortiment aan wetten iets zoeken om hem te veroordelen. It becomes personal. Laat het duidelijk zijn. Na tientallen bedrijven, banken, offshore bedrijven, rechtshulpverzoeken in Curaçao, in Panama, in Nederland, in Barbados, in Miami, in Colombia, tientallen informanten, taptelefoons, videocamera's, duizenden e-mails, duizenden WhatsApp, mot, invallen, onderzoek, bureau criminele inlichtingen, waar gezegd werd dat Zivinger miljoenen op een bank hier op Aruba en in het buitenland heeft. Dat Zivinger één of meerdere huizen in Miami heeft. Dat Zivinger hier op Aruba bij Blue Condo een condominium cadeau heeft gekregen. Dat Zivinger een rekening heeft van 2,4 miljoen op een bank in Curaçao. Dat Zivinger een grote finca, boerderij, in Colombia heeft. Dat Zivinger is gereisd met een koffer met $400.000 contant geld om te storten op een bank in Miami. Het zijn allemaal leugens, fabeltjes,
om een sfeer te creëren om het onderzoek in leven te houden. Ik ben bijna klaar. Niks is waar. Geen één van die valse stellingen zitten in de requisitoire. Maar we blijven zoeken. Want er moet toch iets zijn waar we zijn vinger mee kunnen pakken. Het kan toch niet zo zijn dat hij een eerlijk persoon en politicus is. Meneer de rechter, ik kom tot het einde. Wat heb ik gedaan? Ik heb mijn werk naar eer en geweten gedaan. Mensen komen naar mij omdat ik toegankelijk ben. In tegenstelling tot wat het OM u willen laten geloven, namelijk dat er geen open door policy had. Gedurende mijn 13 jaren als statenlid en vooral mijn 8 jaren als minister heb ik duizenden burgers te woord gestaan over alle problemen in de maatschappij, over alle problemen die in de maatschappij leefden. Ik sta hier voor u als een neutrale en objectieve rechter die de waarheid zal moeten geloven. U die eerlijk het proces zal beoordelen. Ik geloof in God. Ik zal God vragen om u te verlichten in het besluit dat u zal nemen. En met uw beslissing zal mijn naam gezuiverd worden. Dit was mijn laatste woord. Ik dank u voor uw aandacht. Ja, ik zal de zaak, net als van de collega's van u, niet sluiten, maar te zijner tijd uitspraak doen. En ik zal u en de verdediging tevoren uiteraard op de hoogte stellen van de datum dat dat gaat plaatsvinden. Heeft u enige indicatie van ongeveer? Ik hoop het eerste kwartaal. Eerste kwartaal. Zie, dat moet er.